vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man is veilig staan. Even terug naar de basis. Wat is eigenlijk? Dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan! En ook de kijkers van Kulturu TV. We hebben toeristen in ons land. En in deze manier komt dus hierop komen wijnen. De OS3. Meer zorg om ook te kijken en mee te maken hoe er wordt gestemd in Suriname. Hoe gaat het met die meneer? Het gaat uitstekend. Ja. Oké. En u heeft gezien hoe het aan toe gaat in Suriname. En wat vindt u van de manier van stemmen hier? Nou, het is natuurlijk anders. Ik kom zelf uit Nederland. Dat had ik misschien wel gedacht. Maar ja, het gaat heel gemoedelijk. Het kan misschien wel wat sneller, zou je zo kunnen bedenken misschien. Maar het is gewoon anders dan je gewend bent. Maar volgens mij gaat het helemaal prima. En het is ook interessant dat alle partijen zelf met elkaar ook een beetje check and balance, een beetje vergelijken inderdaad. Van, gaat het goed inderdaad? Dus hartstikke goed hoor. Ik ben onder de indruk, helemaal prima. En u ziet verschillende partijen. Ja. Volgens u, als u kijkt naar de omloop, de mensen, de drukte. Wie denkt u dat zou winnen? Ja, daar waag ik me niet aan. No. Nee, maar ik vind het heel leuk dat u bent gekomen ook om te kijken. Ja, en, we zijn heel, wat dat betreft iets toe te lichten. Ja. We gaan hier, is dus een Nederlandse dame en een Surinaamse man. Die gaan een maand naar Nederland toe. En wij gaan op een huis passen en voor de hond zorgen en voor de kippen zorgen en alles. En ik vind het een hele leuke manier om op zo'n manier zeg maar ook een beetje het land te leren kennen. Als je dus toerist bent, ja, je hebt toch minder snel contact met iedereen. Maar als je echt een maandje ergens woont. Dus ik ben heel erg benieuwd. Tot nu toe vind ik het hartstikke prachtig. Ik vind de temperatuur is lekker. En de mensen zijn prettig en plezierig. Dus, en ik zie ook dat er agenten hier zijn voor orde. Ja. Dus ik hoop ook dat het regent, want ik zie ook dat het hier een beetje slordig is. Het heeft heerlijk geregend vannacht. Het heeft geregend, no? Ja. Oké. Ja. Er zijn nog wel wat politie, maar niet overdreven. Hè, dus helemaal goed. Oké. Dank u wel meneer. Ja, en succes. Ik zie u misschien na 5 jaar weer. Ja. Oh, dat is er weer een verkiezing. En welke televisie? Dit is Kulturu TV. De hoede? Kulturu TV. Kulturo TV. Kulturu. Oké. Yes. Ik zal het Tom vragen wat het is. In orde. Kijkers van Kulturu TV, ik ben nu momenteel te komen wijnen. Dit is OS3 Meer Zorg. En we zien ook hier stembureau 507 en we hebben hier 506. 2 stembureaus op 1 locatie voor de verschillende mensen van woonwijk Meer Zorg. Het is leuk. We zien mensen die blij zijn, de anderen zijn nou een beetje verdrietig, droevig, want ze weten niet wat ze te wachten staat. Misschien kunnen we met deze meneer even praten. Hoe gaat het met u meneer? Prima. En u ziet dat iedereen naar full paars. Ja, we moeten niet klagen. Hè? Ja. Zou u toch? Als 4e, het is nog niet zo druk. De dag is pas begonnen. Maar we hebben hoop niet man. True. En als we zo kijken naar alle andere partijen, zijn we heel rustig bezig ons werk te doen. Precies. En we hopen dat het lukt zo toe. Precies. Ja. En wij strijden nog voor NDP. Dat is voor de partij misschien dat de boys zwakkie. De boys zwakkie. Ja. Dus dat NDP tranga no de? Tranga en we go film. Oké. We zien dat tranga toe. 100. Maar we winnen. Oké. We winnen. Dat is iets. En kijkers, de DC van Kommerwijnen, DC, de districtscommissaris, de heer Rajab, is ook gekomen om te stemmen. Dit is hoe het stemmen momenteel is, de OS3 Meer Zorg.
En kijkers, nee, ze zijn niet bezig te vechten, maar ze zijn gewoon bezig een leuke dag ervan te maken. En gewoon om elkaar aan te vuren. Sabi, dus dit is gewoon wat we eigenlijk verwachten van 2025, de verkiezingen. Ja. Look po dat at telefoon dat guys. Ze zijn filmen, ze zijn weinig. Ze zijn filmen, ze zijn weinig. Ze zijn weinig? Ja. Waarom? Dit is de groep van ons. Bro. We willen niet meer bakken. Zak. 100.000 plus. Dat is pak. Dus ja, veel. Ja, toch weer happy man, Jerry. Dus, Chan 2.0 met je naar pet bij jou. Waar je pot Chan, ook ja, maar het is 5 jaar, ik kan sabi toch? Amau zit in die sleazy, ja man. Amau zit er zeker? Oké, want dat is maar trust die nood, je begrijpt. Koosje. Blijf nummer A, ik kan zitten, gewoon tapan nummer 1, gewoon poten Gichan. Oké. Dus, is het echt gewoon Gichan, sabi toch? Amau zit in die sleazy. Ai. Hey, mami nou kori mi lop van de man de drap, hè? Toch? Ineens nou aan 50-50. Maar dat is zo aan dit toch? Dat is zo aan moest de. Juist. Idee, voor kleuren, nog een verschil even. Precies. Maar, isabi, ko zitten, ko gama etawan, vijfie, even man kan zitten, even nog maar zitten daar. I'm sorry. Oké. A vijfie aan die kans, we gama. Oké. Dus we kleuren gaan maar zo wiezen, isabi toch? Ja man. Hij want naar RV, kom hè? Iedereen wordt erin. Dat toe. Oké. Ja. Oké, kijkers, u hoort dat zijn een paar jonge mannen hier. Kulturu TV is momenteel op Tamarejo. Momenteel te Jerkon, de Haji Ing Subitaweg. Dat is Tamansari, valt onder resort Tamansari. We zijn stembureau 503. We zien hier dat het aardig rustig is, maar het loopt wel, heb ik vernomen. Laten we even misschien de abo drapen. De man is zitting. En dan hebben we hier de VHP. En kijkers, ik ben dus nu op Alkmaar, OS Alkmaar. En we hebben hier ook toch wel een drukte. Het is nu rond 4:30 en het is wat rustig geworden. Misschien verwachten we rond 6 uur weer een drukte. Dat gaat misschien de laatste stoot zijn. Maar voor de rest is dit het. Nog een paar uurtjes, dan is de 12 uur die wij hadden om te stemmen voorbij. En dan is het wachten op de uitslag. En we zijn hier met een paar jonge dames. Eigenlijk we vrouwen elkaar jonge dame toe. Zeg me, vertel me, hoe oud ben je? Zo, ik ben Harka Semjuri. Ik ben 15 jaar te jong en ik werk voor de NDP. Oké, dus je kan voor dit keer kan je niet stemmen? Nee, de volgende keer? De volgende keer wel. Okay. Maar sowieso ook voor de NDP. Ook voor de NDP? Jawel. Dus NDPO-zitting? Jawel, NDPO-zitting. NDP gaat winnen. Oké. Als je kijkt naar de drukte, ja. Wat vind je ervan? Nou, goed. Heel goed. Maar ik zie sowieso dat de NDP gaat winnen. Want wat heeft de Oranje gedaan deze 5 jaren? Niets toch? Wij armen. Wij kleine mensen. We hebben gepinator. Dus voor een 15-jarige dan? Ja. We hebben gepinator. Dus we willen dat de NDP gaat winnen. En die gaat voor mevrouw Ansari? Natuurlijk. Kijk, ze is op lijst nummer 9 van de NDP. En ze is op nummer 5. Mooi, Tori. Kijkers, Kulturu TV, we zijn nu live. We gaan nog even verder, maar ik wil je zeggen dankjewel. Ja hoor, sowieso. En de volgende verkiezing zien we elkaar ook. Jawel, ja? Stem voor de NDP mensen, stemmen jullie bewust. Oké, systeem. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel.
Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg.